Hallo, ik ben Anton IJsseldijk. Ik heb samen met mijn vrouw Alieke in de VOF twee bedrijven. Op deze locatie hebben we een melkveebedrijf met 130 melkkoeien en een kinderdagverblijf met 36 kindplaatsen. Daarnaast hebben we dit voorjaar in Keppel een kinderdagverblijf op het landgoed Keppel overgenomen. Daar hebben we een maximum van 32 kindplaatsen. Ook hebben we in het naburig dorp een BSO met 17 kindplaatsen. Tot 10 jaar terug was het hier een melkveebedrijf. Mijn vrouw was altijd werkzaam in de kinderopvang. En hebben we samen besloten om de koers van ons bedrijf een beetje te verleggen. Dus dat we naast het melkveebedrijf unieke kansen die deze locatie biedt voor kinderopvang te gaan benutten. En hebben we een 10-jaren plan uitgezet met eerst de ontwikkeling van het kinderdagverblijf op deze locatie. En vervolgens hebben we een nieuwe stal gebouwd. De stal is in 2010 van start gegaan, was hij klaar. Het is een hele unieke stal. Het is een stal die heel erg gericht is op dierenwelzijn en arbeidsefficiëntie. Dat betekent dat we het melken geautomatiseerd hebben met 2 melkrobots. De koeien automatisch 5 keer per dag gevoerd met een voerrobot. Daarnaast is er heel veel aandacht voor het comfort, dat de koeien heel veel ruimte hebben in de stal. De koeien liggen lekker in zandboxen, hebben een dichte vloer, kunnen geborsteld worden door de koeborstel. Dus we hebben heel erg de focus gelegd op dierenwelzijn en arbeidsefficiëntie eigenlijk. De reden dat we met kinderdagverblijf op de boerderij gestart zijn is omdat mijn vrouw die werkt op een kinderdagverblijf in de stad, in Zutphen hier vlakbij. En we kregen inmiddels zelf kinderen en toen ze zag hoe unieke kansen de kinderopvang op een boerderij biedt aan, voor kinderen, omgang met dieren, de ruimte, de rust, de regelmaat, de invloed van seizoenen, kwam bij haar het idee eigenlijk op, het zou fantastisch zijn om een kinderopvang op een boerderij te beginnen. Om al die dingen die heel goed en gezond zijn voor de ontwikkeling van een kind ook optimaal te gaan benutten. Ik ben voorzitter van de VAK, dat is de Coöperatievereniging Agrarische Kinderopvang. De kern van de VAK is dat ondernemers van elkaar kunnen leren. We zijn met 50 aangesloten ondernemers die allerlei dingen leren. We proberen van elkaar te leren, we proberen behoeftes te peilen van ondernemers, daar om de trainingen voor aan te bieden. Een van de belangrijkste dingen die we afgelopen jaar ontwikkeld hebben is de basistraining. Dat is een training van 18 dagdelen voor ondernemers die willen starten met kinderopvang op de boerderij. Hier komen alle aspecten die ze tegen gaan komen tijdens het runnen van een dagverblijf terug. Zoals personeelsmanagement, pedagogisch beleid, hoe ga ik om met wet en regelgeving, op die fiscale zaken, ondernemingszaken. Wat doet het met mij, wat doet het met mijn gezin, hoe pas ik dat in, hoe ga ik met bedrijfsovername om. Al die dingen komen terug in deze basistraining. Op die manier proberen we ondernemers zo goed mogelijk beslaagd en eisen te laten komen, zodat ze echt het kinderdagverblijf op de boerderij, wat hun droom is, ook tot een succes kunnen maken. Wat we heel erg geleerd hebben afgelopen 10 jaar, investeren in kennis. Dat kun je doen door cursussen volgen. Mijn vrouw heeft die rund het dagverblijf, die heeft daarvoor heel veel training gevolgd via de VAK en via andere organisaties. Voor de melkveebedrijven en de bouw van nieuwe stal hebben we heel nadrukkelijk voor gekozen om kennis in te huren, dus adviseurs in te huren. We zien het heel duidelijk als een investering, geen kostenpost, maar een investering. En alleen op die manier kun je een optimaal resultaat boeken. En blijkt ook dat het zich terugvertaalt in technische resultaten en het succes wat het eigenlijk in een nieuwe stal behaald kan worden. Ondernemen is inderdaad een leven lang leren. Voor mij is dat de kern en de essentie van het ondernemen. Je blijft continu op zoek naar uitdagingen, naar kansen. Hoe kan ik die binnen mijn bedrijf inpassen? Hoe ga ik daarmee om? En dat is een leerproces wat continu doorgaat. Waarin je merkt dat je zelf continu blijft ontwikkelen en dat je zelf ook steeds je eigen ontwikkeling ook doorgaat en je meegroeit met je bedrijf. En dat is voor mij de essentie van het ondernemen. In een goede ondernemerschapscursus moeten vooral veel vaardigheden zitten voor ondernemen. Van hoe ga ik met veranderingen om? Wat doet het mij als mens? Wat doet het met mij als persoon? Hoe sta ik in mijn omgeving? En hoe ben ik in staat om de dingen die op mij afkomen goed te managen en goed te handelen? En dat is, de kern daarbij is dat je weet hoe je zelf in elkaar zit, wat je sterke en zwakke punten zijn. En benut je sterke punten en weet wat je zwakke punten zijn. En ga op zoek naar kennis om die zwakke punten te compenseren. En ja, dus eigenlijk het allerbelangrijkste is, weet goed hoe je zelf in elkaar steekt, hoe je zelf bent. En probeer daarmee om te gaan.